Goede vrienden en vriendinnen. Net zoals het regelmatig bijwonen van clubmeetings is het lezen van Rotary-magazines een essentieel onderdeel van het beleven van uw lidmaatschap als Rotariër. Of u nu het Engelse The Rotarian, het Australische Rotary Down Under, het Japanse Rotary no Tomo of het Belgische Rotary Contact magazine leest, al deze lokale magazines doen precies dat waartoe ze dienen. U informeren en inspireren. Hieruit blijkt nogmaals de kracht van Rotary. Verankerd in de lokale gemeenschap, maar toch onderdeel van een wereldwijd netwerk. Dankzij RBS, Rotary Belux Services, kunnen we ook in België en Luxemburg genieten van een lokaal magazine. Erkend door Rotary International, die ons een mix brengt van internationaal nieuws over Rotary en lokaal nieuws over onze clubs, onze projecten en onze Rotarians. Ik hoop dat u Rotary Contact met evenveel interesse ontvangt. En wanneer u het gelezen hebt, u het niet wegwerpt, maar met fierheid doorgeeft aan een familielid of misschien een kandidaat Rotariër. Naast een magazine stelt RBS ook een jaarboek, de Directory, ter beschikking. En sinds vorig jaar ook een uitgebreider en volledig geïntegreerd online ledenbeheersysteem. Dit Harmony-systeem biedt bovendien een heleboel extra functionaliteiten die clubs kunnen ondersteunen bij zowel de interne organisatie als de externe communicatie. Het Harmony-platform laat u nu al toe om online opzoekingen te doen in het jaarboek. U kan er trouwens ook een elektronische versie vinden van het magazine. Met Harmony leggen we de fundamenten om op middellange termijn de keuze te bieden aan die leden die dat zouden wensen om helemaal digitaal te gaan. Maar papier of digitaal, de 3 H's blijven even belangrijk. En die 3 H's zijn hands, heart, head. Of beleef Rotary met de handen, het hart en het hoofd. Met de handen steek je handen uit de mouwen en doe goed in de wereld. Geef met je hart en stel je kennis ter beschikking van de maatschappij en laat Rotary stralen. Light up Rotary! Dit was de maandbrief van uw gouverneur Ludo voor de maand april.